Ik ben Anke Bruin-Kommerij, 57 jaar. Ik ben boswachter, voorlichting en publieke relaties bij Staatsbosbeheer op Vlieland. En dat werk bestaat uit voorlichting, excursies lopen, mijn collega Frederica helpen op de camping, assisteren als beheerder, bloggen, pers, artikelen schrijven, de pers te woord staan. Heel divers. Ruig, ja. En je ziet heel duidelijk, tenminste ik zie heel duidelijk de sporen van de begrazing. En je ziet ook dat de wind uit een bepaalde hoek komt. Die bomen die zijn zo mooi opgeschoren. Ik zie nu ook voor ons wat zooischapen lopen. Ik vind het een heel mooi gebied. Verwondering, bewondering. In de natuur zijn is een zintuigelijke gebeurtenis. Het is niet alleen maar kijken, maar ook ruiken en proeven en voelen en alles. Zeekraal is natuurlijk een mooi voorbeeld. Hier vlakbij groeit zeekraal, wat je kunt laten proeven. Maar ook ja, bramen, duindorens. Er zijn een heleboel mensen die hebben dat nog nooit zo van, oh, kun je dat zomaar eten? Ja, natuurlijk, ja, dat kun je eten. Alle zintuigen komen aan bod. En hoe de natuur in elkaar steekt, hoe alles samenhangt met elkaar, hoe belangrijk het is. Als ik dat kan meegeven, dan ja, dat vind ik heel fijn. Ja. Ik hoor dat wel als ik een excursie heb gegeven, van dat mensen anders ernaar kijken. En het inderdaad zo van jouw enthousiasme en liefde ook voor het eiland, dat je dat dan weet over te brengen. Daar ben ik mezelf helemaal niet zo van bewust. Ja, nu dus inmiddels wel. Maar dat is mooi. Dat is fijn. Dat doet me goed. En dat je die mensen iets mee kunt geven. En vooral kinderen natuurlijk, hè, heel belangrijk. En ja, als kinderen dan uiteindelijk zeggen, ik wil later ook boswachter worden. Ja, dat is mooi.